Dit is Radio Rijnmond met Alfred Blokhuizen. Het is tijd voor mijn eerste gesprek. Mijn gast hangt nu al aan de telefoon, Arne Zuidhoek. Hij heeft meer dan 60 boeken op zijn naam staan. Ja, waarvan 40 over de scheepvaart. En dat is niet mis. Je kunt rustig zeggen dat Arne Zuidwijk deskundig is op het gebied van de zeevaart. Hij heeft een boek geschreven onder de naam Varen of Vliegen. En het gaat over de teloorgang van de passagiersschepen in Nederland. Ik heb Arne Zuidhoek nu aan de telefoon en ik ga natuurlijk over zijn laatste boek praten. Meneer Zuidhoek, welkom bij Radio Rijnmond. Dank u. Meneer Zuidhoek, u heeft al 58 boeken op uw naam staan met betrekking tot scheepvaart. Is dat een passie van u? Dat kunt u wel zeggen. Ja, dan is het automatisch een vraag van hoe komt dat zo? Natuurlijk heb ik zelf gevaren. En op een gegeven ogenblik is die periode voorbij. En als je ouder wordt, dan wil je iets daarover weten, namen weten. En toen ik bij de boekhandel ging kijken, vond ik dat er daar te weinig over was. Toen ben ik er zelf aan begonnen een boek te schrijven. Dat is een beetje uit de hand gelopen. En vandaar het ongelooflijke aantal van zo'n boek of 58. Trouwens, die niet allemaal over scheepvaart gaan, maar toch zeker al 40 van de 58. Ja. Nu heeft kort geleden een nieuw boek uitgebracht, Varen of Vliegen. Waar gaat dat laatste boek over? Om het heel beknopt te zeggen, de opgang, het begin van de passagiersvaart in stoom en later motorschepen van de Nederlandse koopvaardij, de glorieuze periodes en daarna de onvermijdelijke neergang en omgang eigenlijk door toen doen van het vliegtuig. Ja, nou, nu zou je zeggen van goh, we zien toch al die grote schepen, passagiersschepen Rotterdam binnenvaren, of hebben we het over iets totaal anders? Hebben we het over iets anders, want dat zijn vakantieschepen. En in de tijd dat er nog geen vliegtuig was, verzorgde de scheepvaart het reisvervoer tussen alle landen en de continenten. En het boek, dat biedt dus ook een scala aan verbeeldingen, niet alleen van de Nederlandse schepen, maar ook van de buitenlandse schepen en hun interieurs. Want de concurrentie tussen de reders in het internationale vervoer was natuurlijk enorm. Er werd hard gevochten, internationaal gezien. Dus de reders in Nederland, die waren van buitengewone kwaliteit en hun schepen ook. En dat het op een gegeven moment teloor is gegaan, dat kan ons spijten. En daar gaat het boek over. Ja, wat beschrijft u in het boek? Wat ik al zei, het is ik doe uitgebreid in relatie tot het buitenland de opgang en het belang van de hulpmotor. Ten koste van het zeil, zo gaat dat in de wereld. En als iets nieuws komt, dan verdwijnt iets anders. En die fantastische periodes tussen passagiersvaart, tussen Indië en Nederland, Amerika en Nederland, Zuid-Amerika, et cetera, et cetera. Dat is eigenlijk de kern. En op een gegeven moment laat ik in het boek telkens wat vallen dat het vliegtuig bezig is zich te ontwikkelen tot een op zich een grote concurrent van het scheepvaartverkeer. En het heeft mij verbaasd dat daar niemand die hele geschiedenis in kaart heeft gebracht. Dus dacht ik van, dat ga ik maar zelf doen en dan duik ik erin. Wat het verbaasde mij bijvoorbeeld, dat ik dacht dat de reders vrij machteloos waren tegen de komst van het vliegtuig. Maar dat bleek na enige studie helemaal niet zo te zijn. In 1918 al, en dat is 15 jaar na de eerste vlucht van de gebroeders Wright in Noord-Amerika, 15 jaar later al, waren de reders al bezig met het onderzoeken aan deelname in het luchtvaartverkeer. En een jaar later werd de KLM opgericht, waar zij ook deel aan hadden. Nu wordt de KLM, bestaat 95 jaar van 1919, dat wordt uitbundig gevierd.
Maar het vervelend van de zaak is dat de KLM bestaat omdat de overheid daar per se en meedogenloos enige inbreng van de reders tegen zat. Dus wat u zegt is dat de reders buiten deelname zijn gehouden in de luchtvaart? Precies. En dat 95 jaar lang. Ja. En dat was een van de redenen. Kijk, als u een luchtvaartbedrijf begint, dan moet je ook landingsrechten hebben, et cetera, zei je. Als de overheid daar niet in meewerkt of die pertinent weigert, dan kan je weinig doen. En als alle onderzoekssubsidies van het een en ander naar de KLM verdwijnt, dan wordt het op een gegeven moment een pijnlijke zaak. In 1927 bijvoorbeeld waren de rederijen zoals de Nederland en de Rotterdamse Lloyd hebben een Nederlands-Indische luchtvaart opgericht. En ze bestudeerden bijvoorbeeld het vervoer per luchtschip. En dat deden ze allemaal uitnemend, maar uiteindelijk kon dat niet doorgaan omdat de overheid daar geen goed gevoel bij kreeg. Die vond dat alles aandacht naar de KLM moest gaan. Dus eigenlijk is uw boek niet alleen beschrijvend, maar ook best wel kritisch? Dat kunt u wel zeggen, ja. Ja. En, maar ja, je kan de tijd niet tegenhouden. Ik bedoel dus dat een vliegtuig, ja, dat zoiets gebeurt, dat kan je niet tegenhouden. Wat kan je daartegen doen? Niets als de overheid niet meewerkt. Je zou dan als reder kunnen deelnemen, dus zoals u al zei, aan een luchtvaartmaatschappij. Maar dat is dus tegengewerkt, zegt u. Dat is eigenlijk eigenaardig, want uiteindelijk zijn die rederijen, die scheepvaartmaatschappijen, die hadden natuurlijk zeer veel ervaring in het plaatsen, in het verplaatsen van passagiers, lading, post, et cetera. Dus waarom daar geen gebruik van maken? Dat is dus niet gebeurd, het werd alleen maar tegengewerkt. Ja, in 1947, ik zie eventjes dit bericht in het boek staan, liet de Hollandse Merkelijn bijvoorbeeld in de krant opnemen dat ze al sinds 1935 in onderhandeling waren met de Amerikanen en Noord-Amerikanen over het luchtvervoer over de Atlantische Oceaan. Dus dat was verre voordat de KLM haar diensten Nederland-New York opende. En toch is dat niet doorgegaan, wat de Hollandse van Merkelijn betrof. Dus eigenlijk, ja, zoals u al zei, het is een kritisch en beschrijvend boek. Zijn er ook veel plaatjes in te zien, foto's van schepen en dat soort zaken? Ja, barstende plaatjes. Het is iets van 160 pagina's en ik geloof dat er op elke pagina staan er minstens 3 of 4. Dus eigenlijk zie je ook bij uw beschrijving de bijpassende beelden? Klopt, ook internationaal gezien. Het is eigenlijk een feestelijk boek met een pijnlijke boodschap. Ja. Waar kunnen mensen meer informatie vinden over uw boek? Het heet Varen of Vliegen. Uitgegeven bij La Nasta in Emmen. Ik weet niet uit mijn hoofd wat de prijs is, wilt u dat weten? Ik geloof dat het omstreeks de €28 is. Dat is vrij laag gehouden, omdat het zo'n toegankelijk boek is. Ja. En dat zo fraai uitziet. Goed. En waar kunnen mensen meer informatie vinden over uw boek? Dan kunt u het beste gaan naar www.lanasta.com. Die informatie zetten we ook nog even op de website van RTV Rijnmond, zodat dat daar ook makkelijk te vinden is. Meneer Zwart, ook hartelijk dank voor uw toelichting op uw boek. En natuurlijk succes met nieuwe boeken, want die komen er vast aan. Vriendelijk dank, die zijn inderdaad al in de pen. En wie werkt er in de nacht? Taxichauffeurs, verpleegkundigen, mensen in de continu, agenten, havenwerkers. Iemand moet het doen. Nachtwerk. Ja, ik ben ook de klos. Alfred Blokhuizen. Heel veel met de muziek. En ik praat met mensen over het nieuws dat hen persoonlijk raakt. Samen werken. Nachtwerk. Zondagavond na 12 hier op Radio Rijnmond. Nachtwerk. Nachtwerk met Alfred Blokhuizen. Ben je aan het werk of ben je nog wakker? Radio Rijnmond, 93.4.